Dat we niet de dag beginnen met een actiereisje. Dat zou jammer zijn. En dan komt de wagen met onze eregasten. We zijn vertrokken bij Van Minnen. We hebben een hele rondleiding, of een hele rondtour gedaan met paarden hier naartoe. Nou, schiepen zetten ze hier uit zwart en slikken. Ik reken op je.
hebben ze een specialist. Maar dan gaan we niet buiten de trein om. Dan gaan we allemaal op de polo. Straks. Ja, dus er is al een hele kopgroep zijn aan het vormen. En de rijders. Selina Rotterdam ontvangen. Selina aan de Hollandse. Afdeling hier is kijken. Misschien de Jonas hoor. Dat moet je zeker eens weten. Jullie van Steen! Met een pakken! Kijk wat doen we als van de Voorde! Ja, en dan is het Van Dal! Dat is die van de Voorde! Zijn rechtervoor van de hemel eruit. En die ging bijna op zijn kant van Steen met Doris van Ossenberg. Jury van Steen, Doris van Ossenberg! Hij was en dat betekent Nick Meijers.